prachtig. Meer dan 2000 mensen opgehield. Camping zit al hartstikke vol. Ja, het is geweldig. Al hier metalheads die hier een hele mooie dag beleven. Nee, het is mijn eerste keer. De sfeer is goed, jongen. Ja. En doe? Ja, het is geweldig. Maar de band en de gezelligheid. Nou, ik vind de sfeer wel heel mooi en ja, de meisjes en alles. Ja, ik vind alles wel heel mooi. Het allerleukste aan dit evenement is dat wij bedenken als organisatie bedenken wij een heel plan om het festival te organiseren. Maar de uitvoering gebeurt er meer dan 100 vrijwilligers. Ik denk dat we wel 130 mensen hebben te vrijwilligen die zich dag en nacht inzetten voor ons festival. En dat is geweldig. Je houdt een hele mooie sfeer hier. Het ziet er al hier stoer en roeg uit, maar uiteindelijk zijn het al hier lieve jongens en knuffelberen. Dus de sfeer is prima.